Welkom vanaf de Schuttewei in Doornder, waar we een prachtig oude les hebben gezien. Echt een oude Limburger zoals het hoort, hier op de Kavel Zaterdag. We zijn begonnen om 11 uur. Toen begonnen ze allemaal te schijten met 36 schutterieën. Toen gingen er heel snel eruit, maar uiteindelijk bleven er 2 over. Die van Heidse bleven over en uit Belgisch bleven die van Niel Bias over. En uiteindelijk won Sint-Nicolaas uit Heidse. Die hebben een omgepakt. En kijk maar wie het op het laatste ging. Maar oh, wat wordt spannend. We gaan naar Heidse op het Oud-Limburg Schuttersfeest. De 5e overwinning in die lange historie van dit grootste schuttersfeest van onze provincie. Sint-Nicolaas Heidse wint het OLS. Jos Rijks holt hem binnen. Tim Sillekes omhelst hem Huub Heijnen. Wat een wedstrijd is dit geweest. Wat een gevecht is dit geworden. Ongelooflijk. Ja, Jos. Dankjewel. Felicitaties vanuit de ganse wereld, vanuit de kleine zoon en noem maar op. Ook dat nog. Ja. Van Italië, je noemt. Dus jammer dat er niet bij is. Maar, Ja. ja. Wie voelt het? Ja, chic. Ja. Dus was het jaren voor gedaan hebt. Hè. En, we hebben nu echt ja, we hebben de goede swing gevonden naar je. En, ja, ook met 6-tal. Dus dat gaat goed onderheen. Ja, het gaat goed om een rij. Huub. Proficiat Tim. Proficiat. Ja, dankjewel. Zo. Zo zeg. Dat hebben we genoten van nog. Ja, nou, Wat heb je gedaan, man? ja, ik moet hier even naar de juiste woord zoeken, maar... Ja, kom maar even bij. We is toch maar live op televisie, dus we maken doen. Dus iedere week. ja, nee, dit is... ik denk dat het geheim van vandaag was dat we eigenlijk iedere run precies hetzelfde hebben gedaan. Doe dat maar hier. Ja, en zo vult dat dan, zo zit dat uit en zo wint. Kijk hier achter mij, hè. Oh, het is gewoon de echte schutterswereld. Hè. Gewoon een staande receptie, alles en iedereen bij elkaar. Zo zit ook een beetje verdriet en vreugde heel erg goed bij elkaar. Want ja goed, die Belgen, hè, die schoten net mis, die lukte dat niet. Het begon vanochtend eigenlijk allemaal. 15:15. Via de omroepinstallatie wordt de 9 schutterieën omgeroepen. Die moesten zich met de buks bij de schietcommissie gaan melden. Want die buks moest nog even heel goed geïnspecteerd worden. Huub, wat gaat er nu gebeuren? Nou gaan de buks gaan we opleggen. Dus we nemen 5 keugels mee. Willekeurig uit de kist. En ja, die worden door de snelheidsmeter geschoten. En waarom is dat belangrijk? Ja, om in ieder geval binnen het schootsveld te blijven. Als de snelheid te roerig is, dan zou dat ja, heel erg wijd weg natuurlijk geschoten kunnen worden. Met ja, gevolgen voor de omgeving. Puur alleen veiligheid. Maar wie heeft het met te maken tot die een kogel te snel gaat? Wie komt dat? Ja, dat heeft natuurlijk met de vulling van de kroet. Als er te veel kroet in zit, ja, dan is het natuurlijk de omranding veilig. En dan komt de kogel ook weer natuurlijk. Ik kan me ook voorstellen dat dat een bepaald evenwicht moet zijn om goed te kunnen schieten en de kogel te hebben de juiste richting blijft houden. Ja, maar de buks wordt ook afgesteld op een bepaalde snelheid. Als er ook snelheidsverschil in zit, dan is het ook nooit ja, stabiel met die punt eigenlijk. En wie snel mag een kogel gaan? Maximaal 230 meter per seconde. Ja, hou op maar af. Is er goed gekeurd? Jazeker, we zitten ruim onder de norm. Een paar shoot van 208 meter per seconde, 2 van 195. Dus prima. Is dat altijd een spannend moment voor dich? Want toen heb je de kegel gemaakt. Dat klopt, maar normaal gesproken hebben we weer aan het begin van het seizoen wordt al voor alle schutterieën uit Wond wordt de mondingsnelheid al gemeten. En wanneer ze dan normaal gesproken de kruidmolen er niets aan is, dus dan hebben ze normaal gesproken voor het hele seizoen
de juiste mondingsnelheid. Dus. Alle buksen van de 36 shotterieën worden goedgekeurd. Maar goed, daar hadden we natuurlijk het volste vertrouwen. En ja, en die 36 shotterieën, die brengen natuurlijk ook allemaal supporters met. Lui die van de shotterie zelf zijn, lui die uit de turp komen. Ik heb begrepen dat er zelfs nog sommigen in een bus hebben laten komen. En dan is het wel heel erg spannend als ze de hele tijd zijn te kijken of die eigen shotterie wel raak shot. Zitten die vannacht nog erin, hè? Ja, gelukkig wel, ja. Dus moet ik even naar boven kijken. Ja, we zitten er nog in. Ja, inderdaad. Is het spannend, dat kavelen? Ja, onwijs spannend. Maar ja, goed. De shutters moeten doen samen met de burgemeester en de coaches. En wij kunnen alleen maar toekijken en ondersteunen hoe het nodig is. Dus zo hebben we het vanmorgen ook afgesproken in de bus. En zo doen we dat ook. En natuurlijk een beetje midlijf, want ja, zo is geen onder die beum willen staan, zo is die spanning aankennen. Weet ik niet. Ik heb het op de andere manier de spanning met een optocht. Dat is Ruud en mijn pakken Jan, dus dat doen we dat. En dit laten we in de shuttle server. En we gewoon een fijn door nodig ondersteunen en toejuichen aan bistro hoe het moet. Ja, zeker spannend. Ieder rondje weer, hè. En goed geoefend afgelopen week? Ja, ze hebben goed geoefend. Ze hebben een paar keer geoefend. Ze hebben niet gemist met oefenen, dus nou goed, hier kan het ieder moment anders zijn. Hè. Wie doet hier zo ondersteunen? Want je staat een paar meter achter hun, je ziet die mannen en vrouwen daar zitten. Denk ze er wel eens aan van oei? Ja, goed, we houden een beetje afstand, dus ja goed, we moeten er een beetje met rust laten. Maar goed, op zich hebben we wel een hele goede sfeer onderling, dus we kunnen ze wel aanmoedigen, we kunnen tussendoor een keer in de box geven, dus we staan wel echt achter. Wie gaat het met die Van Obbig? Hartstikke goed, al jaren. En alleen jammer dat we niet de eerste plaats bereiken. De rest hebben we allemaal al gehad, hè. Van 1 tot 10. En nu moet het toch niet dat we ons naar de eerste plaats komen. Nee? Zit dat erin vandaag? Ja, het zit er zeker in. Hè. Je moet natuurlijk wel ook een beetje geluk hebben. Hè. Het is alleen maar kijken en afwachten en zorgen of hopen dat ze niet missen. Ja, en dit is de kist met in de buks van Sint-Martinus uit Asbiniel. Die waren als laatste in de race, maar ja, misden uiteindelijk. Ja, misden, dat kent natuurlijk ook. De shutter zei tegen mij bijvoorbeeld ook zo strak van ja, als ze raak dan best ze altijd één shirt weer korter bij de shirt is, ze gaat missen. Maar het is toch wel een beetje heel erg vervelend als ze helemaal terugkomt op de zaterdagmorgen. En dan de eerste shirt, een allereerste shirt, gaat dan mis. Dat gebeurde bij die van Kessenich. Wat is gebeurd, jongens? Ja, ik heb gemist. De allereerste shirt. En ik heb er straks de buks in geschoten. 100%, geen enkel probleem. Maar juist met de eerste shirt begon me jongeren in de heup, een beetje crème en een paar keren terug. Me moeten recht zetten en terug. En, ja, misschien met de eerste shirt te zeer geconcentreerd op de heup en niet op het bulkje. Die twee anderen komen zuiver. Ja. Ja, dat is wat met een pech, hè? Dat is inderdaad pech. We blijven positief denken en ik zeg altijd, er is wat voor iedere shutter in de hele wereld geldt. Iedere shutter wat ze thuis is een shirt korter bieden de volgende misser. Dat is natuurlijk wel zo, hè. Ja, nu is het even natuurlijk ademhalen, doorgaan. Hebben ze eigenlijk een beetje opgevangen? Ja, juist de dochter. Al die andere 6, ja, de dochter zit je ook met. Al die anderen die, iedereen zit achter iedereen. We zijn breedels en we zijn iedereen is voor iedereen. Helaas pindakaas. De schutters, de mannen en vrouwen die onder de buim staan, zeker zit. Over het algemeen toch wel get ouder. Hebben natuurlijk heel veel ervaring moeten opdoen langs Cupse deed in dat zustel. Maar er moet ook aanwas van ongeroet opkomen. En dan moest ze natuurlijk wel op tijd met beginnen. En daarom wordt er ook bij dit OLS weer het jeugdschieten. En dat is eigenlijk heel erg schoon om te zien.
Nou, het is ontzettend belangrijk dat we de jeugd stimuleren om bij de shutterswereld betrokken te zien. We weten dat er vergriezing is binnen de shutterie. En dat is eigenlijk een traditie wat we nooit mogen vergeten en ook nooit mogen verleren. Dus daarom willen we dit juist ook zo onder de aandacht brengen. En hoe scheten ze met? Ze scheten met een luchtbrugs op bulkjes van 1x1, net zoals de grote. Wie spannend is dit nu? Nou, voor mij valt het eigenlijk best wel met. Ja. Waarom? Ja, ik verscheten namelijk ook biers op het terrein en alles. Maar in het begin was het wel spannend, maar nu valt het eigenlijk best wel met. Ik vind het wel heel spannend, ja. Is alles raakjes shorten? Nee, ik heb er net helaas al één gemist. Ja, goed, dat kan gebeuren. Hè. Het gaat ook om het plezier, de lol. Is het leuk? Oefenen ze dit veel? Dit oefenen we zeker veel, ja. Zeker nu 4,5 uur het OLS hebben we 2 keer in de week geoefend. En normaal doen we 1 keer in de 2 weken doen we oefenen. En dan wil ze natuurlijk ooit eens onder de grote boom staan. Dat zou ook zeker wel eens willen, ja. En als ze winnen, deze wedstrijd, wat krijgen ze dan? Krijgen ze dan ook een of een ummeke? Of wie zit hem dat? Ja, die hebben een shirtje, dat is ook een beeldje. En die krijgen ook volgens mij een soort leentje of een onderscheiding. Die krijgen ze uitgereikt in het provinciehuis in Maastricht. De oude Limburger 2024 vanuit de Schuttewei in Doornder zit er helemaal op. Wat hebben we vandaag weer genoten van al die schutterieën die hebben laten zien wie goed ze kunnen scheten. Maar ja, er is maar één die het beste kan doen en die houdt vandaag hier het winnende shirt.